In de wereld van bedrijven is veiligheid van essentieel belang, vooral als het gaat om machines. Maar hoe combineren bedrijven veiligheid met automatisering om mens en machine te beschermen? Wij gaan langs Pils Nederland om hier achter te komen. Hoe bedrijven in de industrie machineveiligheid kunnen toepassen, dat begint eigenlijk met het ontwerpen van een veilige machine. En dat wil eigenlijk zeggen dat je bij de bron het gevaar moet aanpakken. Dus als een operator normaal gesproken moet ingrijpen in het proces om iets af te stellen, moet je eigenlijk proberen of je dat kan voorkomen en de afstelling automatiseren of buiten het gevaarlijke gebied te doen. Als dat niet mogelijk is, dan ga je kijken of er besturingstechnische maatregelen zijn. Dus kan je iets doen dat je detecteert dat iemand in de buurt van de machine komt, dan kan de machine naar een veilige modus, kan die langzamer gaan. Mocht dat allemaal niet lukken, dan ga je kijken of je organisatorische maatregelen kan nemen. En dan moet je denken aan procedures in je bedrijf. En daar komt eigenlijk die veiligheidscultuur dan naar boven toe. Veiligheidscultuur is eigenlijk het gedrag wat je laat zien op het moment dat niemand anders kijkt. Het is belangrijk om de veiligheid van mensen en machines te waarborgen, omdat mensen eigenlijk het belangrijkste kapitaal van je bedrijf zijn. En daarnaast is er ook gewoon een wettelijk kader. Er is gewoon een zorgplicht die je hebt over je medewerkers. Dus je moet zorgen dat het op een goede manier ingericht is in je bedrijf. Om mensen goed te kunnen beschermen tegen de gevaren van de machine zijn er diverse oplossingen om dat te realiseren. We staan hier in de showroom, daar heb je een aantal manieren er staan. Hele simpele, bijvoorbeeld een noodstop die je indrukt om echt te zorgen dat die veilig is. Maar ook machines om heel efficiënt te kunnen produceren. Op het moment dat ik dichterbij komt, gaat die langzamer draaien. En op het moment dat ik automatisch weer naar achter gaat, dan start de machine weer op. Ja, en er zijn natuurlijk legio automatiseringsoplossingen voor bedrijven. Denk aan allerlei sensoriek, allerlei controles die we daarvoor voor nodig hebben. Robots, artificial intelligence, cybersecurity komt steeds meer van pas. Maar misschien is het leuk om dat gewoon even bij een klant te gaan kijken hoe dat in het echt gaat. Dat lijkt ons inderdaad interessant om te zien. Automatiseringsoplossingen die hebben best een belangrijke rol in de stap naar duurzaamheid. Sowieso natuurlijk voor duurzame inzetbaarheid van je medewerkers. Maar ook om duurzame oplossingen te maken. Denk aan windenergie, denk aan waterstof. Is de automatisering en de automatiseringsoplossingen is essentieel. Maar ook als je hier kijkt naar bakkerijmachines, is eigenlijk gewoon de efficiëntie die je nodig hebt om verspilling tegen te gaan en op een goede manier met je energie om te gaan, is automatiseringstechniek gewoon essentieel. Door duurzame automatiseringsoplossingen te gebruiken kan je natuurlijk veel milieuvriendelijkere processen en applicaties ontwerpen. Maar er is ook steeds meer regelgeving die daar iets over zegt. Dus je bent eigenlijk ook gewoon verplicht om dat ook op een goede manier in te vullen. Ja, en daarnaast denk ik ook dat we de wereld moeten bewaren voor onze kinderen en de kinderen van onze kinderen. En technisch kunnen we dat gewoon oplossen, dus laten we dat ook gewoon doen. Interessant. Samen bouwen we aan een wereld waarin innovatie, efficiëntie en menselijke bescherming samenkomen.